Dank u wel, dank. Weet je wat ik nou het mooiste vind van heel dat lied? Nou, vertel het eens. En dat meen ik. D'accordeon. D'accordeon. En daarin heb ik een verrassing voor je. Kijk eens, Marian. Er komt een accordeon voor je aan. Heb ik voor jou geregeld. Je weet er helaas zelf niets van. Maakt niet uit. Ik heb hem voor je geregeld. Ik heb een bijzonder exemplaar. En ik zou het fijn vinden als jij vanavond van mij zou willen spelen. Ben je nou niet goed bij je hoofd, man? Luister, ik vind de accordeon een van de mooiste instrumenten die er bestaan. Maar ik kan voor geen meter spelen, maar dan ook echt niet, hè? Helemaal niks, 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 niks. Maar dit is de weddenschap die ik in moet lossen, hè? Als jij wil. Ja, je zet me nu voor het blok, hè? Dat deze jongen gaat dansen. Ja? Dan heb ik maar één remedie. De accordeon. Hij heeft me gezegd... Ja, hoe werkt dat eigenlijk? Nou, hoe dat werkt is... Wacht even. Ik heb er toch geen ervaring mee met een accordeon? En ik wil niet zomaar een melodietje horen. Let op. Trek hem aan. Ik moet nog even wat vertellen, hoor. Kijk, dit is bijna chantage, hè? Ik heb hem namelijk gevraagd om te dansen in Ahoy. Toen zei hij, nee, ik ga niet dansen. En toen zei hij, weet je wat? Als jij accordeon speelt, dan dans ik. Ik zeg, dat is een deal. Ja, ik kan niet spelen, maar... Nou, weet je wat? Ik dans als een flamenco. Kom maar op, dat ding dan. Okay. Schatje? Gaat goed zo? Even kijken, huppakee. Ik weet niet eens hoe die om moet. Even kijken, huppakee. Zal ik afstand nemen? Maak ik je zenuwachtig? Mag ik bij je blijven staan? Wat heb je het liefst? Ik heb het liever dat je het zelf doet, als je het niet erg vindt. Nou, zo... Weet je, Daar word je niet vrolijk van als ik het ga doen, maar... Ik neem afstand, ik ga genieten, ik ga ontspannen, ik ga hier lekker bij hier op de trap zitten. Marian, ik wil je niet zenuwachtig maken, maar er kijken maar 8.500 fans. Dus als het fout gaat, ja, kleinigheid. Nou luister, zo kinderachtig wil ik niet zijn dan. Dames en heren, ik ga mijn weddenschap inlossen. Ik heb één verzoek aan u. Wilt u alstublieft geen foto's maken en het vooral niet op YouTube zetten? Dank u wel. Maar ik ga het wel doen met een speciale reden en ik kan echt niet spelen. We gaan het proberen. En mocht u het nou eventueel herkennen, hè? Ik denk het niet hoor trouwens. Zou u me dan willen helpen, zou ik het heel zachtjes mee willen zingen dan? Ja, echt waar? Nou, ze hebben een stickertje erop gepakt. Helemaal serieus genomen moet worden, maar dat volgende lied, de accordeon, die in mijn leven zo'n grote rol heeft gespeeld en nog speelt. En ik zal u ook uitleggen waarom. Mijn vader, toen ik nog een heel klein meisje was, speelde op zijn accordeon. Een hele oude accordeon. En met mijn drie zusjes en met mijn moeder gingen we dan om hem heen zitten en zongen de liedjes waar ik nu nog steeds zoveel van hou. En toen gebeurde er iets in ons leven waar we allemaal erg verdrietig van werden. En mijn vader heeft zijn accordeon aan de kant gezet en speelde nooit meer. Ik heb dit verteld aan de man die al mijn teksten schrijft en heeft er een liedje voor mij over geschreven. Wat zo waar is als maar waar kan zijn. En ik wil het zo graag voor u zingen vanavond. Het heet De Oude Accordeon. Als kind heb ik ervan genoten, muziek was iets als nu de buis. Met z'n allen lekker samen, gezelligheid
dat had ik thuis. Mijn vader speelde op zijn trekkast. En wij waren dan het koor. Het lijkt alweer zo lang geleden. Toch is het net of ik het hoor. Speel nog een keer op die oude accordeon. Speel nog een keer die mooie melodie. Breng het leven in huis zoals het toen al kon. Het is al jaren voor mij een fantasie. Speel nog een keer die liedjes uit mijn kindertijd. Ik zal er altijd heel dankbaar voor zijn. Het blijft voor altijd een deel van mijn leven, waar ik eeuwig heel trots op zal zijn. Dames en heren, mijn vader. Speel nog een keer die liedjes uit mijn kindertijd. Ik zal er altijd heel dankbaar voor zijn. Het blijft voor altijd een deel van mijn leven, waar ik eeuwig heel trots op zal zijn. Blijf voor altijd een deel van mijn leven, waar ik eeuwig heel trots op zal zijn. Papa, kijk maar even allemaal via de applaus. Als er nog meiden zijn die vrijgezel zijn. Hij heet Flip, hè? Dan weet u dat. Dus Flippy bedankt. Flippy bedankt.